Nee, het wordt hartstikke leuk. Het is een hartstikke leuk ding. Het enige jammer is dat er een paar acteurs bij zitten die heel slecht zijn. Ja, Nee, dat kan je toch niet zeggen? Zijn we even draaien? Die kan op? Ja. Heel goed. Nou, ik ben... Ik speel dus het lijk. Omdat ik de stagiair ben namelijk. Daar heb je dan 4 jaar voor gestudeerd. Dat is even belangrijk. Wat ik leuk vind aan theater is vrienden maken. Niet aan me zitten, la. Mijn vrienden zeggen dat ik een hele goede toneelstem heb. Heel diep, laag. Bijvoorbeeld.